Leuk dat ze er weer binnen. Sawies is Aaltje dat ze haar poeskes weer had, want ze wie wel ongerest. Juist de morgen heb men de katjes al voor het eerst wat ze van bed kwam. En we moeten nou sliepen. Het is een gewone snijtemorgen dat de familie Boersma uit Oude Haske op bezieten gaat bij Paken en Beppe in Gwaingeriep, zo'n 8 kilometer verderop. Maar dan doen ze een nieuwere ontdekking. We zonden een rondje butten en daar hebben we wat mjauwk in butten de auto. En dan ging je van deze katjes rennen. Dus hadden we geen katten, dus dat moest al, dat moet hier van huis wezen. En daar begreep de familie niet van. Ze moeten ergens onder de auto zitten, hè, maar ja, daar zit ik nooit. Ik heb geen idee waar ze nou zitten. Misschien wel onder de as of... Hier is weinig randteken. Dan moet ze bij de motor zitten, hè, maar ik heb geen flauw idee. Als ze dan weer thuiskomen, pinnen ik de oren 2 katjes voort. De familie denkt dat ik die 2 onder de auto zitten ha en onderwijs waaierekken binnen. Vrouw Boersma ziet het nog, mijn dochter Aaltje langs de route, maar vindt niet. Nou beginnen dus nooit op rekenen dat die oren 2 nog weer eigenlijk levend weer omkomen zo. Dus toen juist er, nou ja, bel je de dierenambulance maar even, jij maar even wat ze had er iets voelen is, maar ja, het zijn 2 katjes. Maar er is goed nieuws. Een paar kilometer verderop, bij de jouwer, binnen 2 oren poeskes voen. En ik die haar helemaal niet. Dat is eigenlijk echt geluk als je de Aaltje dan neemt. En zo had dochter Aaltje haar katjes weer bij elkaar.